Democratische instituties functioneren niet. Tenminste, dat zei de man Pin gisteren tijdens een persconferentie. Nummer 1 en 2 van de partij, Giselle McWilliam en Suzik Amedia-Reumer, liet aan de pers weten dat ze de situatie, de huidige politieke situatie, natuurlijk nauwgezet volgen. Ze vinden het, de gevolgen van het feit dat er maar één regering is, één partij in de regering, geen coalitie, maar een één partijregering, heeft gevolgen die volgens hem kwalijk zijn voor de democratie. Ze noemden onder meer het gebrek aan persconferenties al jaren. En de pers zit zonder de wekelijkse persconferenties. Ze vinden dat een organisatie als de Vereniging Bedrijfsleven Curaçao niet functioneert. En ook het Openbaar Ministerie zou meer van zich moeten laten horen, omdat er nu vanwege gebrek aan mankracht sommige onderzoeken niet uitgevoerd kunnen worden. En ook zei de Suzik Amedia-Reumer en Giselle McWilliam de regering zeer kritisch te volgen en te hopen dat er daadwerkelijk iets op dat gebied